Ik ben Ken van Simple Songs. We hebben een jaar geleden een label opgericht met 4 groepen. En vandaag is het een showcase van de label in het auditorium van de Permeke Bibliotheek. We gaan geen brave show 4 groepen aan elkaar spelen. We gaan alles door elkaar laten lopen. Ze weten zelf niet hoe dat helemaal gaat aflopen. Er staan heel veel instrumenten op het podium. We hebben de helft gerepeteerd en we zijn zelf zeer benieuwd wat er gaat worden. I can't see you dance. It doesn't feel right. De I Have a Tiger Records is ontstaan. Dat was alle goede dingen. Café. Een beetje geënt op labels zoals SST Records, dat is vroeger Sonic Youth. Mensen die het heft in eigen handen nemen en zeggen van kom, als de anderen het niet doen, richten we ons eigen label op. En dat waren bijvoorbeeld Subpop, het label van Nirvana en Sonic Youth. Die hebben allemaal zo een mini labeltje, redelijk punk. En die doen in eerste instantie ook alles zelf. En we hadden zoiets van, eigenlijk kunnen we dat ook doen, ook al is het maar in Antwerpen en ook al is het maar heel klein. We kunnen dat wel zelf gewoon doen. Eerste wat verschillen is de sampler. Er staat een nummer op van elke groep, zodat je ons een beetje leert kennen. Verder is er een EP verschillen van Simple Songs, die heel veel goede kritiek krijgt wereldwijd. Heel fijn plaatje met een beetje elektronica onder. Heel toffe stijl. Radio Carver. Heel knappe plaat. Heel schone gitaarwerk en heel toffe groep. Een beetje Americana-stijl. Nu is er onze EP, die is af van de week in de bus gekregen, maar die verschijnt pas binnen een maand officieel. Er gaat een plaatje uitkomen van Mingus binnenkort, waarschijnlijk ook op vinyl, net als die van ons en die van Radio Carver. And we need something, sometimes a friend steps into your life.